Goedemiddag en welkom in Lippenhuizen bij een nieuwe aflevering van Doch het voor dien dwarp. Gisteren heb ik verteld dat we een wereldsberoemde liphuster op visite krijgen. Die is er en we gaan een tipje van de sluier oplichten. Mag ik vragen wat de maat van uw schoen is? 6,5. 6,5. En uw benen, waar zijn die allemaal geweest? Nou, op een hele hoop plekken, maar het zijn O-benen, dus zijn niet zo mooi. En mag ik vragen wat uw hobby is? Voetballen. Voetballen. Nou, voor de mensen die het thuis nog niet wisten, het is meneer Foppe de Haan. Meneer de Haan, welkom in de uitzending. Dank u wel. We hebben vandaag als thema bewegen. U staat natuurlijk bekend om bewegen en geboren in Lippenhuizen. We zijn ontzettend blij dat u er bent. Zou u de jeugd even willen intrainen door middel van de wedstrijd, de aftrap te nemen voor de aflevering? Dat is prima. We zullen ons best doen. Meneer de Haan, mag ik u nog wat vragen? Ja, zou u er even bij willen komen? Bewegen en jeugd, dat hoort hier in Lippenhuizen bij elkaar. We hebben begrepen dat dat ook voor u telt. U heeft het Foppenfonds opgericht. Kunt u ons daar wat over vertellen? Ja, dat gaat erom. Maar dan gaat het met name om Ben die heel kwetsbaar binnen. Dus Ben die heel zwaar gehandicapt binnen, die ziekte van de Sienna. Die dus amper bewegen kennen. En daar zorgen wij voor dat ze een rolstoel krijgen waarin ze sporten kennen. Dus een soort, hockey in de zaal met rolstoelen die als raceautootjes door de zaal bewegen. Dat is overdreven. Maar het is wel fantastisch. En die band die had er een ongelooflijk hoop plezier van. En dat is eigenlijk het enige wat ze kennen. Dus dat is een heel prima, goed doel, zou ik maar zeggen. Dat is een heel belangrijk ding, zodat ze hun sport kunnen beoefenen. Ja, en anders kennen ze dus niks, want dan kunnen ze alleen maar thuis zitten. En of een beetje plat zijn achter de graniums. En dat is natuurlijk, als je jong bent, is dat sowieso al waardeloos. Dat je het net zei natuurlijk. Over jong gesproken. Je had vroeger jouw voetbaltalenten. Die liggen hier in Lippenhuizen bij de voetbalvereniging Tor. Kan je misschien nog een leuke verhaal vertellen hoe het vroeger weer? Ja, dat weer bij boer Boukema volgens mij. Wat wie er? Nou, daar was ik dus in een topje, zeg ik maar zeggen. Dat weer een kleedlokaal, dat weer niks. Maar we voetballen fantastisch. En het mooiste moment weer dat Tor oprichten waren. En daar wie in jou bij hing, begrepen, hè? Nou, ik weet er wel iets jong, hè. Maar Wobbe Faber, die zit daar ergens. En ik, die gang met z'n twaan. Keur in de waar, heel anders. Nee, politie Broersma. Ja. En volgens mij, wie of Wobbe of ik, het eerste lid van Tor. Ja, een geweldige herinnering. Dus. Ja, prachtig. Al die jeugd die nou bij Tor voetbal, dat is dankzij Jim, omdat Jim de voetbalvereniging oprichtte. Nee. Maar we zijn wel een aardig squalteam. Dus zelfs die meester Boska die van sport niks aan moest, weer apen trots op ons. Dus dat is wel fantastisch. Ja, geweldig. En jeugd en sport is heel belangrijk. Hè? Het thema van Joert is ik bewegen. Soenjo de Ben, een stukje beweging ja kennen op muziek. Wil je dat voor ons doen? Natuurlijk, want even ben ik kalm, maar dan was ik in het wijze hoeft. Hè. Nou, gaan we. Ja, succes. Je meest Oké, dribbelen. Goed zo. En even de orenkant, met de orenvoet. Met de orenvoet. Goed zo. En we hebben om. Oké, en even kappen. Kappen, draaien. Goed zo. Had ik de hele duil hier. Oké. Nou ja, echt talent, hè. Al jullie puusters, maar een heel op talent. Goed zo. En draaien. En kappen. En draaien. Oké, dat is klasse. De scheidsrechters niet in het paar. Goed zo, goed zo, goed zo. Oké, stop maar even. Nog even keer even op mij. Dok zag je hem achteruit, dok zag je hem vooruit. Kom maar, achteruit, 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 achteruit. Vooruit, kom maar, vooruit. Hup, en mijn bal, achteruit. Hup, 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 hup. Klasse, geweldig hè. Nou, je raast hem her. Ja, dankjewel.
Wat gebeurt hier? Man, wat ben je aan het doen? We bent aan het filmen met je kroedenelixer. Mijn kroede elixir? Oh, dat wordt opvoerd, heb ik wel in de gaten. Ja, dat wordt een vurig monster. En dit monster wordt bedwongen door onze springers uit Lippenhuizen en de acro-gymnasten. Daar komen ze. Geweldig. Hey! Wat krijgen we nou?
la ferita, per le giorni, per le coltina, come parto per la tornerà, Maddalena non va passerà, con cazzo regartela, sulla tomba setto rosserà. Dat ziet er wel gevaarlijk uit, hoor. Wat gebeurt er nou? Oh, oh, oh. Nou, het gebeurt hier zoveel spannends. Laten we gauw naar de dagfilm gaan, voordat er ongelukken gebeuren. Na de drukte van alle sport is het nou tijd voor een rondje Lippenhuizen. Het lintdorp Lippenhuizen leidt aan de randen van het Zoongebied in het eerste van onze provincie. Aan de noordkant van het dorp leidt de bekende Liphuister Heide en de bosken van de Zwerg. Aan de zuidkant liggen de Else Singels en de Compagnonsveert. Na jaren is de Jerrebadder wederom in Friesland en had hij zijn plakje weer gewoon in Lippenhuizen. Dit is waarom we als liprunners ooit zijn gaan hardlopen. Deze prachtige achtertuin. Maar ik ga snel verder, want de anderen zijn al voor me uit. Remember how I said I'd come someday, baby? How I said I'd come around to see you one day. Said I'd try to find a way to run away, I get away someday. Gonna come someday, baby. Gonna fly around the world to hear you say. Gonna fly around the world to try and find you again and say, I never thought I'd see you again. I never thought I'd get to be with my best friend. Vroeger waard voor het onderhoud van de heide de broekmaker van Skiep. Together met zijn home bracht de herder de skiep naar de heide. Ik ben Johan van der Draai en ik beoefen dit als beetje als wedstrijdsport met mijn hondje. En dat is natuurlijk een geweldige uitdaging. En dat vind ik prachtig. Ik zou lauw natuurlijk scheepsherder wijzen hier op Liphuister Heide. Maar ja goed, die mogelijkheden die ben je net. Dus ja, dit is mijn sport. Achter de veert en verscholen tussen de Else Singels wordt in het land van Turf elke week een echte kleisport bedreven. Het spultje van Boppen en alles aan de hand. Even de voorzitter aan het woord. Ik ben Jan de Vries, voorzitter van de keersclub Tussen de Flats. We gingen ooit als een buurman, die zou het keers niet lezen en dat slagen net zo bord. Dus toen zijn we maar proberen om te oefenen. En sinds een paar jaar hebben we nog een veldje en dan oefenen we allebei eens jong. Mijn man is 12, 16. En zo langzamerhand worden we een beetje serieuzer. Ja, we gaan onderling wat toernooitjes hier in de buurt. En ja, dat is gezellig iets hier vooral voor op buurs. Maar ja, langzamerhand worden we een beetje beter. Ja, goeie media, daar ben we weer. Jongen, wat hebben wij met een sportief thema gehoord en wat een sportief waar. En een hele sportieve meneer. Meneer, kom jongens even hier. Jo, volgens mij ben je een echte Liphuister renner. Ja, zeker. Een liprunner. Ja, ik heb... Zo word je thuis ik wel even zien, denk ik. Ja, nee, ja, jouw naam is... Ja, maar ik dacht dat ik snel verder moest, want ik ben aan het lopen voor de brede school. Jo maakt je kilometers voor onze acties. De meeste ken je sponsoren. Jo hebben een aantal echte fans, heb ik begrepen. Hoeveel vregen jou de kilometer? Nou, dat varieert van 5 cent tot 10 cent, 15 eurocent. Maar sommige mensen geven gewoon een vast bedrag. Dat is ook prima. Ja, want dat is normaal jou wel verder, maar dat was Julio en dat maken we net, hè, want je moet er nog een paar dagen draven. Ik wil even zeggen, ik heb al 190 kilometer inmiddels erop zitten.
Maar ik heb nog een steuntje in de rug nodig voor de laatste kilometers voor de brede school. Dus ik ga weer. Ja. Mensen, moedig hem aan. Daar gaat er. Zo. Geweldig, geweldig. Nou, ik zie je naast uw turfmeter. En ik ga heel goed nice. Jo, zeggen hier dat wij rond 3000 euro al binnenkregen. Ha? En Foppe van de Liprunners. Maar ik, de meesten die binnen op uw online veiling, die gaan omraak binnen op de schilderijen. En dat had extra yield opsmieten. Daar ben ik al meest, en dat is zelfs een competitie worden op internet. Die bent al druk waan om Adrie de Boer, ja, u's Adrie de Boer, om die te boeken. Ja, dat is echt een hele strijd. En als je zegt van ik wil Adrie de Boer graag thuis oer de Vlier voor een live unplugged concert, dan kan dat. Je kan boeken. Maar dan nou. Moet je me even zien wat ik doe. Op de website Dug het voor in warp turfke lippenhuizen.nl is binnen. En een soort. Want ik ga hier nog een turfke. Sjog even op Dug het voor in warp turfke-lippenhuizen.nl en dan zie je zien dat wij yield binnenkrijgen voor uw multifunctioneel centrum. Voor uw nieuwe brede squallen. Alle talenten die je joert, Juster en jij Juster jongen willen graag in het nieuwe multifunctionele centrum. Nou, en de staan stiert nou al op rond 4000 euro. Ja. En dit is nog maar de eerste week, want deze week beginnen ermee. En dan gaan we nou naar het volgende onderwerp. Ja, en in dit natte Lippenhuizen kunnen we ook ontzettend goed dansen. Dat gebeurt bij de kleine kleutertjes die op speelserwijs gymles krijgen op muziek. En dat gaat door in de late uurtjes in de feesttent. Tot wij als ouderen dansend het licht uitdoen. Ja, dat klopt. En dat is een mooi berichtje naar onze doens. Ik vrees hem nou in speciale aandacht. En daarmee gaan we Joodse uitsturing uit voor een mooie choreografie. Van een mix van verschillende doensen. Geerstrolt terug onze doensdeleres Marianne Oost. En je krijgt heel wat moois te zien. Het is net samen wat. Deze doensjes hadden die meedoen aan de regionale demogiade. Nou, en dan ging zo best dat men zei, die kennen wel even naar de landelijke demogiade in Deventer. En dat net alleen nog. Er zijn maar weinig groepen die worden vregen voor een theaterdemogiade. Nou, daar ben we dus ik best. Fantastisch. Maar ik moet mij doen en ik zal even een plakje zitten. Oh, daar is het.